Oké, dit is toch een stuk spannender dan dat ik dacht. Ook lastig. Ik dacht, dit neem ik even in één take op en huppatee, ik gooi het online. Ehm, het is ook niet erg als je je verspreekt natuurlijk. Maar ik merk toch dat het best lastig is om een filmpje op te nemen. Maar goed, mijn idee is wel om het puur te doen om open, eerlijk in details te treden en om een verhaal gewoon echt te vertellen zoals ik dat graag wil. Ik ben heel lang van stof, dus daarom gaan we het lekker allemaal opknippen in kortere filmpjes, dus don't worry. En vorig jaar op 13 juni heb ik een bultje in mijn borst ontdekt. En is het allemaal in zo'n sneltreinvaart gegaan. Ik ben de hele week en vorige week eigenlijk ook al mee bezig van... Wow, hoe ging dat eigenlijk? Hoe was dat in het begin? Hoe voelde ik me? En ik denk dat het een heel goed moment is om het weer te gaan herbeleven. En ook te delen wat het allemaal met mij gedaan heeft. En als er maar één iemand is die hier naar kijkt en denkt... Oh, ik heb hier echt wat aan... Is dat natuurlijk al mooi meegenomen. Maar het is niet alleen voor mensen in precies dezelfde situatie. Het kunnen natuurlijk allerlei chronische ziektes zijn. Of dat je iemand kent die heel dichtbij je staat. Of misschien wat verder weg. Die in een soort gelijke situatie zit. Het is voor iedereen. En tegelijkertijd ook heel erg voor mezelf. Dus vandaar, hier gaan we. Vorig jaar, 13 juni, was het bloedheet in Nederland. Enorme hittegolf. Ik heb een oud huisje in Utrecht, dus het was hier binnen een sauna. Ik ging daardoor ook laat naar mijn bed. Ik denk, ik ga toch niet in slaap vallen zo vroeg. En ik lag een beetje te draaien en te doen. En ik dacht, oh, ik ga nooit in slaap komen. Dus ik lag eigenlijk met mijn armen omhoog. En toen dacht ik, Bouk, gewoon doen wat je altijd doet. Lekker op rechts beginnen. Dus ik draai op mijn rechterzij. Maar in plaats van zo draai ik met mijn armen omhoog op mijn rechterzij. En denk ik, oh, dit voelt niet helemaal lekker. Het voelt heel hard. Niet super pijnlijk, maar absoluut niet fijn. En de meeste vrouwen denken dan, waaronder ik dus ook... wanneer moet ik ongesteld worden? Heeft het iets met mijn cyclus te maken? Soms heb je gewoon last van pijnlijke borsten of zijn ze wat harder. En ik dacht, oh ja, ik had het weekend ongesteld moeten worden. Dat zal het wel zijn. Komt vast goed. Maar op de een of andere manier, ik weet niet waarom, iets in mij dacht, ga verder voelen. Of voelde dat aan en is toen verder gaan voelen. En ik voelde toen in één keer een keihard bultje in mijn borst zitten. En ik dacht, nee. Andere kant voelen, daar zit het niet. Terug, ja, het zit er echt. Ja, totale paniek. Ik had het al heet. Nou, toen kreeg ik het nog veel heter. Het zweet brak me helemaal uit. Ik dacht, dit is niet goed. Dit voelt niet goed. Mijn bed uit, mijn moeder gebeld. Nam helaas niet op. Broer nam gelukkig wel op. En die was heel relaxed, heel kalm. Die zei, joh, het kan van alles zijn. Je weet het niet. Blijf rustig. Ga niet meteen van het ergste uit. En dat deed ik wel. Ik dacht, dit is niet goed. Ik voelde het zo dat ik dacht, nee. En ondertussen belde mijn moeder terug. Dus ik moet mama even opnemen. Mijn moeder zei, morgenochtend om 8 uur meteen naar de huisarts bellen. En maakt niet uit wat ze allemaal zeggen, maar die dag moet je gecontroleerd worden door een huisarts. Maakt niet uit wie het is. Ik zei, oké, ga ik doen. Geen oog dicht gedaan die nacht natuurlijk. En volgende ochtend 3 rondjes in het park gelopen van de zenuwen. Ik wist niet wat ik met mijn tijd aan moest totdat het 8 uur was. Dus 7 uur 58 gebeld, 7 uur 59 gebeld. Ik zat alleen maar naar mijn telefoon te kijken. En dacht, oh please, neem op. En om 8 uur kreeg ik een hele aardige assistente aan de lijn. Die zei, kunt u om 8:30 al terecht? Ik zo, ja, ik ben er om 8:30.
En op mijn werk gezegd, ik werk thuis vandaag. En naar de huisarts toe. Een hele aardige huisarts, hele fijne vrouw. En die voelde dus ook aan de bovenkant van mijn borst dat het harder voelde. Die voelde ook het kleine ertje eigenlijk, een soort van diepvriesertje aan de zijkant. En die zei, dit moet echt in het ziekenhuis gecontroleerd worden. Heb je iemand thuis die er voor je is of ben je alleen? Nou, en toen gingen de tranen over mijn wangen van, oh nee, ik ben alleen. En ik word helemaal gek van de spanning. Het voelt zo niet goed. En toen zei ze, joh, zal ik het ziekenhuis voor je bellen voor een afspraak? Dus ik was heel blij dat ze dat had gedaan. Er was een mammografieapparaat kapot. Dus ik kon niet die dag zelf nog terecht, maar de volgende dag. Ik zei, nou oké, dankjewel. Thuis, de hele dag had ik alleen maar meetings. Dus uiteindelijk vloog de dag voorbij, gelukkig. En aan het einde van de dag tegen mijn team gezegd, jongens, ik heb iets gevoeld in mijn borst en het voelt niet goed. Morgen krijg ik onderzoek in het ziekenhuis en ik hou jullie op de hoogte. Nou, die waren ook allemaal best wel geschrokken. En die avond had ik met een vriendinnetje in het park afgesproken. Super gezellig, super fijn. Ook fijne afleiding. En ik zei tegen haar van het onderzoek. En toen zei ze van, nou Bouk, ik ben morgen vrij, ik kan met je mee. En ik zei zo, nee joh, dat is alleen maar een onderzoek. Ik hoor toch nog geen uitslag. En dat doe ik wel even zelf. En ze zei, nou mocht je het bedenken, weet dat ik in ieder geval met je mee kan. En naar huis, weer heel slecht geslapen. En de volgende dag dacht ik, ja, ik wil heel graag dat je met me meegaat. Dus het was heel fijn dat ze met me mee kon. Ik heb nog tot ongeveer een uurtje of 11 gewerkt. Laptop dichtgeklapt en haar gemiet. En toen zijn we naar het ziekenhuis gegaan. Omdat het anders een te lang filmpje wordt, stop ik hier. En hoe dat onderzoek ging en het uitslaggesprek, dat vertel ik in het volgende filmpje. Doei doei!